We hebben het zeer schön gedaan met je een team te spenden. We hebben fijne pastors en elders hier. Weet je, die liggen nog maar wakker daarna en denken, wat is het kerk? Wat zullen we ondersteunen? Die nemen het werkelijk ernst. En het is zeer schön gedaan met hem te spazieren en lachen. Je hebt je eten en alle zorgen heb je op je doen. Het is zeer schön gedaan. Je hebt werkelijk een zeer fijne team wat je aanleiden hebt. Zo dat voor hen beden. Beden is zeer wichtig voor hen. Dus die gaan ook daar schoren hier daar. Krijgen ze die dan. En zo dat beden van dat die worden sterk blijven en moedig blijven en zo weer. Zo in de 15 minuten wat ik heb, had ik een paar woorden van de reden van. En ik zei dat tegen hem, ik kan deze boodschap van 1 minuut brengen wat ik wil. Dat is dit. En doorgaan, yes, dan komt ze doorgaan. En doorgaan, yes, dan komt ze doorgaan. Dat is wat ik van de reden wil. Zo, nu heb ik de boodschap voor je. We gaan, yes, dat we gaan champs. Zo, ik wil een vers hier wijzen. Later zelfs vers 7. Ik lees dat woord in wijzen in vers. Ja, dat zegt, irrt je niet. God laat zich niet spotten. Wat een mens zegt, wordt hij ernten. En het tweede vers zegt, de nächste vers zegt, wanneer je dan vlees naar zeeën wordt, dan word je nog vlees naar ernten. En word je dood ernten. En je dan jes naar zeeën wordt, dan word je leven ernten. En dan de ene vers zegt in vers 10, wij we blijven bij God doen, dus een dag waar we ernten. Dat meent zoveel dat we worden hier, hier waar we hier moeten mijden. Deze wereld, dat is meid maken. We hebben alle soorten dingen waar als dat toechampen, of die moeten met delen maken, dat wordt de zwaarheid in deze wereld. Kinderen hebben allemaal gans liggen in deze wereld. En ze zeggen, blijf bij God doen, geef niet op. En dan, de nächste vers zegt in vers 10. Daarom is we blijven bij God doen en met nächste helpen, met allemaal we kunnen, besonders aan de glorie. Zo dat wil ik vanavond een klein van reden wel, en dat is een paar minuten. We doen alle dagen zeeën. En we doen alle dagen ernten. Because Timel zei dat ik doe niet zeeën, dan word ik ook niet ernten. Die doet alle dagen zeeën. Zo ik wil best kort een voorbeeld zijn van de geschichte van Jozef. We weten de geschichte van Jozef ziemlich goed, waar iedereen van je redt. Dat is een interessante geschichte. Je weet dat Jacob had 2 vrouwen, Leah en Rachel. En hij wil besonders, Rachel wil hij besonders zich bevrijden, maar die schreef voor haar, die ging rechts naar de andere maal geven, de Leah geven. En ik weet niet wat hij niet als aangeworden als de nächste dag, dat is mir mal zo interessant. Hij had ik op gereed, had gezien de stem waar hij chant. Weer hij really zo bedacht, had hij werkelijk niet gewist wat het weer. En wie Rachel kon hebben gechast. Wat hebben we dat niet gewist? Dat is mijn geheimnis. Maar anyways, Jacob, die wil Rachel. En die kunnen maar niet chingen hebben. Leah kon chingen hebben. Die had meerdere chingen, meerdere jongens. En eenmaal kwamen ze weten dat Rachel was zeer treurig wordt. Ze zei, je hebt ze te God en zei, God, ik wil ook chingen hebben. Help me, ik wil ook chingen hebben. En die tijd werd zeer zo, weer chingen houden. Wie mij weet, dat ze nog niet chingen houden. En dan, even hem, dan kreeg ze een kind, dat was Jozef. En Jacob gleich Jozef besonders zei, dat was zijn Lieblingsjong. En zo, dat deed een beetje dampschaffen, maar hij had een bijzondere kleider gegeven. Hij had een smak kleider, ze andere dingen houden. En een dag zegt Jacob, Jozef zou moeten opchecken, zijn oude breider, waar hij daar met schrops hoorde. Waar ze dan bij schrops hoorden deden en zo weer. En dan kwam hij daarheen en dan had ze gevraagd aan hem. Hij zei, dit jong, dat ze ook nog dromen heeft. Dus hij had een droom gehad, dat ik alle die schwester en de ouderen wilden zich ver aan doorbeven. Hij zei, zo heb je niks, dat moet never passeren. En dan verchepen ze aan, wie weet de geschichte. Hij was ongeveer 17 jaar oud als hij verkafte. Jong. Verkafte ze aan, nou, mannen wat er naar Egypten reizen deden, wat de Schager deden, verkafte ze hem. Maar dan deed ze nog, dat ze voor de aanbellen, dat hij jong weer doodgemaakt worden. Nemen ze in de kleider en verrijden hij in bed en deden met bloed en dokken. En dan zag je voor dat dit moet zijn aangebracht worden van tieren. En dan heb je zeer treurig van de stoot. En de jongens hadden er gans van aan, dat wat ze doen hadden, die zeiden hem dat niemand. Maar veel later moesten dat zijn. Maar dit is wat er passiert. Jozef en de
ganze tijd wat hij leefde, dat hij allemaal zei. Hij deed zei. En een dag waar we zijn dat hij aarde. En we zijn, dan komen ze weer dat hij in je farao schaffen deed. Hij weer ganz het hoogste in land in je farao. Ganz het hoogste. Hij weer ongeveer 30 jaar oud als hij dat land eraan deed. En dan hadden ze, weet je, hadden ze 7 zeer knappe jaren en 7 zeer goede jaren. De eerste goede jaren. En dat Jozef weer in charge van het alle die getreid ophouden. Dat ze weer te eten hebben aan die 7 knappe jaren weer komen. En dan deed hij dat. En bij hem stierf Jozef zijn vader, Jacob. En die zijn begraven. En dan weer de bruiden al het hoop. En dan zei de bruiden, ik wonder als Jozef nu wat ze graag aan ons. Wat we doen, ik wonder als Jozef nu wat dit tot je leven neemt, ze voor de dood is, nu worden ze graag aan ons. En Jozef hier doet, dan vangt hij aan te hielen. En dan zei hij dit. Wat je verbijzend wil doen aan mij, dat is God van God aanrekenen. You meant it for evil, but God meant it for good. Wozo wordt Jozef niet zeer beter. Ze hadden verkocht van die familie weggenomen. Hij was ganz alleen in een vreemde land. Wozo wordt Jozef niet beter? Dat ze had al zo'n zootje gezet, dat hij niet beter wordt. Had al lang terug gezet. Weet je, wanneer je hem tol zet, een ganz schwarze tol zet, dat is vruchtbare eer am tol. Zeer vruchtbare eer. Wat je daar zei, telt bijzonder veel wanneer je op boy bent. Wie geloof je zo dat wanneer we je zijn, dat meint al niks, dat schaft al niet, dan de meeste leven niet en helder. We missen het ganze leven. Maar aan dem tol is zeer vruchtbare eer. En wat je daar zei dan, brengt bijzonder veel vrucht. Je weet je me niet zeg. Some van jullie weten dat ik werk in een zeer zware tijd, met 12 jaar, 13 jaar terug. En dan word ik zeer ernst met God. Ik zeg, God, wanneer ik niet kan een leven volgen met die, dan wil ik niet weer leven. Ik ga hier de mensen zeggen, een leven met die, maar ik zie niet een leven met die. Ik zie hem daar om je zaad op te wassen. Ik zeg, ik deed die hoor je best de beste grote God, maar niet meer wist ik je leven doen. Ik zeg, God, wanneer het een jaft, dat mensen kan leven volgen met die, dat is wat ik beleven wil. En dan ga ik voor 6 jaar op de vloer, iedere dag op de vloer liggen. En God in de gegenwart. Het duurt me 2 jaar, maar ik kan zeggen, ik leg God. I love him. Het duurt me 2 jaar. Ik moest zeer lang zeggen. 2 jaar zeggen. Maar iedere dag zeggen. Maar ik een dag kan zeggen, nu zie ik een leven met God. En als ik een leven val met God, dan eindigt mijn leven rein gans. 2 jaar, iedere dag zeggen. Zie, ik wil niet nou soms met moeder spreken, want je in een schone tijd kan leven, denk je aan de onje als zeer vruchtbare eer. En wat je daar zei, telt veel meer als wanneer je op een boy bent. Daar stel je dat aan, je kan je in het woord aanlaten, je kan zeer sterk worden in het woord die tijd. Je kan zeer sterk worden in geloven in die tijd. En dan wanneer je eruit komt en je bent weer een boy boven, dan wil je zeggen, oké, dit is wat ik geleerd heb, dit is wat ik stonen heb. En je wordt veel meer zeker in het leven. Want je wordt, dat je zeer denkt aan zeer. Niks te denken dat is een ganz verdorven tijd. Dus je hebt dat ook een zeer schone tijd. Heb je hem je fijnst voor alle jaren? Dat je hem niet zijn. Erg beschuldigd worden. Maar hij zei, alle dag. En dan zei hij door de farao, check wat Jozef deed. En zei hij, alles wat Jozef deed, dat ik had zijn. Waarom? Want hij had al eigen terug al gezegd. Iedere dag gezegd. En nu maar zegt, vader zelf. Dit jongen, dit leeft allemaal zijn. Maar die liegt in hem zijn. En die is zeer slag met hem, maar hij leeft hem zijn. En ik wou van vandaag was moeten spreken. We hebben niet opgegeven met denken en aan denken, dat we zeggen dan. Wanneer God het zei is, was God het beleven. Niet allemaal zijn worden, dat zei ik niet. Dat is het niet. Maar wanneer dit woord en die nen zei is, dan was geloven aardig. Dan was vrede aardig. En ik denk dat zo ganz klaar is. Ik heb een conference weer. En daar deed de man allemaal de Bibel lezen. Vielleicht für eine Stunde ein, dann checkt er nachher, dann fragt er, bist du gläubig?
Ik zei, joh, dat schaf niet. Mijn vrouw is gestorven. En we hadden gebed voor die, we hadden vast, we hadden ingezocht, dat had al niet geschaft. Ik zei, joh, ik leef de schrift, maar dat schaf niet. En dan we waren een stunde lezen, maar daar waren een hartstikke vrouw, beste gläubig. En zei ik, joh, dat schaf niet. Dat schaf niet. Ik ga alles gedaan wat du sagst, we doen het al, dat heb ik niet geschaft. En voor de tweede, derde dag, check, daar waren een hart gevraagd, beste gläubig. Gleefst je aan wat de schrift zegt? Zeg ik, ja, ik wil me nu van hier wieder gläubig te zijn. Ik wil dit boek niemals waar vrouwenstaal. Zeg, is het zo, is het niet zo. Als dat verstoor en niet, mag ik geen in je scheep. Ik had aan mij klaar gemaakt, ik wil op dit woord staan en don't wat. Ik wil het woord niet waar anderen, omdat ik het verstaan kan. Ik wil het graag wat het zegt, meint het. Als ik het nu graag zou beleven en niet, God zei te mij, wat du im leven doorgeeft, en dit boek niet. Maar ik wil zeggen, verdrietig met dat alles hoop. En als ik daar eenmaal dat klaar had, dit woord dat ik niet meer ändere, dit woord dat ik niet meer aan mijn naam passe, dan zei ik, dit is wat mijn maat was, dit is wat ik beleven doe, als ik dat afgeven deed, dan meestal check ik dit woord ganz anders aan. Dit is een levensboek, dit is een gezagsboek, dit is een levensboek. Dit heeft je ons gelaten, wie geen leven krijgen. Johannes 15 zegt, wenn wir en aanblijven, hij en ons, dan dragen we zeer veel vrucht. We zongen een liedje vandaag, dat zegt, ohne arm, dan heb ik geen vrucht. Zo, ik wil je bis morgen spreken, waar we blijven zijn. Besonders, wat een schwere tijd past. Vergeet dat niet. Dat is zeer vruchtbaar hier. En die aard en hem tol, die heeft zeer goede vrucht. En manchmal moet we ons aanzeggen, moeten spreken, hey, denk aan, die tijd waar het daar is, wordt naar afgeren. We worden naar anderen. Nou, hij denkt, schau van dat wat we zeiden hier bij eerd, waar we hier op eerd niemals aarden. Schau van dat wat we in hemel aarden. So, we worden manchmal meid hier bij eerd, maar dan je schwor gewoon en we zeggen, dit zal allemaal anderen. Waarom ändert dat niet? Ik ga al zo lang gebed, waarom ändert dat niet meer? Denk aan, wat u hem told zei is, dat wordt een eeuwigheid aarden. Niet helemaal niet hier. Zoveel dingen dat we hier al aarden. Maar ik geloof zei het is, er die vrede zei het is en die leven, dat is hier al aarden. Maar sommige dingen, wat we in hemel aarden. En we hebben niet meid worden. De vers zegt me zoveel, dat komt erop aan dat we meid worden dan. Dat niet meid worden, maar voor een ander te bidden. Word niet meid om anderen uit te spreken. Als we dat alle wie met weer op gaan kunnen. We hebben alle tijd im leven wie ons alleen niet weten. Ik ook. So ik heb ook vrienden, waar ik naar hand gaan kan. Jack was een goede vriend voor mij. We doen hier maar spazieren en dan zeg ik naar Maya. Dus ik mag ook mensen bezien me hebben. Krijg je die alle. En zo wij we zijn wat er met niks op gaan deed. We hebben niet besluiten dat ik heb een mees, ik zie alleen. We hebben alle zo'n zijn wat niks op gaan doen. En dan moet je spreken doen. Wanneer het schwaar is, moet je spreken. Want zij schijn je dan wel met leven. We doen alle zeggen en we doen alle aarden. Zeg maar, we doen vlees, worden zij, dan worden we bij zijn aarden. Om de eerste zij worden, dan worden we goede aard leven hebben. Hier heb je hier al elke een eeuwigheid. We zei eenmaal, wanneer we tussen vrouwen te somebody mentoren, methelpen, begeleiden, en zegt, dat is niet te breken. Maar die beste te breken. Je kan alle weer moeten spreken. We hebben het niet vergeten. Dat is ook zeggen. Ze hebben een andere naam zeggen, dat je ook naar aard. So we hebben niemand vergeten. We immer wie zijn, gaan we op een fijne eer. En we immer wieder zeggen, jet op. En wat naar aanbrengen. En wanneer we zeggen, die best van oude, hast een fijne familie, die kinderen zijn alle, je hoort je alle, en zijn alle bekeerd. Du hast een fijne eigen leven, en du hast goed aangenomen, en je hebt alle bloos schijn. Dan denk je, dat is ook een tijd om te zeggen. Vergeet niet en dit woord aan te zeggen. Vergeet niet in de Bijbel die sterk te maken. Als de dag wordt komen, dat du oder zelfs wem, wordt het veel aan helpen. Dan zie je rijden. Dan wil je rijden. Dan wil ik rijden zijn.
We zijn niet hier om alleen te verwelkomen. We zijn hier om te helpen en goede tijden, slechte tijden. So, ik lees je het. Ik weet niet, hier kan zijn, vooral met je top. Moet ik weer. Een dag, wij willen helemaal zijn top, right? Dat zullen we wel een dag alle top zijn. En het zegt, wanneer we reis zijn worden, dan kom je daaraan. Eerst aan het geloven in Jezus Christus. En dan weer, waar we goede doen voor de mensen, dat we zoveel als mogelijk met krijgen in hemel. Dank je. I understood about 20% of that, but Jacob, Rachel, Leah, understood. So good morning, good morning, good morning, good morning. It's my joy and honor to be here. I'm here with my wife, Deborah, and we love this church. We love what is happening in this part of the world. We love the work that you do, the values that you hold, and we love all of you. We love your leaders, we love your elders, we love their wives, we love your staff, and we've just had a great time this week working with them, laughing with them, praying with them, eating, lots of eating, and so it's just a pleasure to be here. What I want to do this morning is I want to give you a recipe. And for some of you who don't cook, maybe a roadmap to a fruitful life. And in a fruitful life, it promises that you will never stumble if you do these things. Now, that's in the Word, and I know we do stumble, but this is what we can go back to assure that we don't stumble. This is coming from my actually one of my favorite passages in Scripture. It's 2 Peter, and as Christy was saying as she was bringing us here this morning, there's a lot of Peters in this area. This is the Peter for which you were named for. 2 Peter it was written in Rome, likely at the very end of Peter's life, and he wants to tell us about how it is that we can be sure to make our election sure, and that we can live a fruitful life. So we're going to put up 2 Peter. We're going to start in chapter 1, verses 1 through 4. And I'm going to read this through, and you'll see in a minute why I think this is one of my favorite. It says, Simon Peter, a bondservant and apostle of Jesus Christ, to those who have obtained like precious faith with us by the righteousness of God and Savior Jesus Christ. So right here, this is one of only 2 books that I'm aware of in the whole New Testament of these letters that was not written to a specific group of people. This is to those who have obtained like precious faith with us by the righteousness of God and Savior Jesus Christ. So when I read this, I say, Dear Steve. And when you read it, you should say your name, because he's writing to you because you have obtained the righteousness, precious faith by the righteousness of God and Savior Christ. So I say, Dear Steve, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and Jesus our Lord as his divine power. That divine power is the same power that raised Christ from the dead. That's the power that we get to walk in and live in. Has given us to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises. The promises of forgiveness, the promises of atonement, the promises of righteousness, the promises of relationship, not only with each other, but with him, and the promise of eternity. That's the exceedingly great and precious promise that we all have and that we can walk in. And then he goes on to say that through what? These exceedingly great and precious promises, we get to be partakers
of the divine nature. To be a partaker of the divine nature means to be united with God in Christ through the Holy Spirit. It's a transformative relationship that leads you away from sin and into the life that reflects God's holiness, His love, and His righteousness. So, I'm going to read this next. We're going to start again in verse 5 and go on through verse 10. So I'm going to read this and then we're going to do our recipe. But also for this very reason, what reason? You're a partaker of the divine nature. You've been given exceedingly great and precious promises. You have obtained like precious faith. For this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue. To virtue, knowledge. To knowledge, self-control. To self-control, perseverance. To perseverance, godliness. To godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, love. For if these things are yours, meaning if these things are evident, if these things are yours and abound, meaning evident often, meaning this is a part of who you are and how you walk and how people see you, then you will not be barren nor unfruitful, which is another way of saying if you do these things, you will be fruitful. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from the old sins. Therefore, brethren, to be even more diligent to make your call and election sure. So let's start with the recipe, all right? It says, for a fruitful life, you must start with faith. This is the foundation of who we are and what we believe, because we believe that Christ came, Christ rose from the dead, and through him we have eternal life. So the foundation of a fruitful life has to start with faith. Everything starts with faith. So now we're going to make a fruitful life. So there's our faith. From faith, we have to add virtue. Virtue is moral excellence and righteousness. Righteousness is right standing with God. Through Jesus Christ, you have to do nothing more but believe in him and accept him and understand why he came and why you needed him to come in order for you to be in right standing with Jesus Christ, which is righteousness. It's moral integrity. It's strength. So this is the second item for a fruitful life. The next one is knowledge. Knowledge. Now this just does not mean worldly information. Proverbs 1:7 says, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. So you start with the fear of the Lord. It begins knowledge because it's the baseline that you can start with, but it's a personal relationship that not just facts, but literally knowing God, not just about him. This isn't about information about God. This is knowing God and walking with him. Knowledge is the next ingredient to a fruitful life. The next one, this is a little hard for some of us sometimes. For me, self-control. We add self-control. Now this self-control has really nothing to do with how you master yourself. This is actually one of the fruit of the Spirit that's talked about in Galatians. In Galatians 5, it talks about the fruit of the Spirit, which is love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, goodness, faithfulness, and self-control. It's self-control that means mastering your emotions, mastering your actions, your desires. It's a fruit of the Spirit, and it means not just human willpower, but a result of God working in you and through you, and is essential for godly living. So that's the next ingredient. Now, you could start here, but it's not finished. If you were baking a cake, you've left some things out, and it's not a cake yet. The next one that you have to add is perseverance.
Perseverance. We all have to persevere. This perseverance is walking out your faith. It's every day walking out your faith, pushing through the trials, the hardships, the things that come against us. Some of the things that God puts into our life to test us and to put us into a position where we have to trust Him and we have to push through. It's used to strengthen our character. It's used to deepen that very faith that we started with. Perseverance is fueled by hope, and it's rooted in the exceedingly great and precious promises that are talked about right up here in verse 4 of Peter. So the next one is perseverance. There are 7, by the way. The next one is godliness. So what is godliness? It's a reverence for God and being continually aware of His presence. I think I spoke this the last time I was here. A monk years ago said, bidden or not bidden, He is here. The omnipresent God of the universe cannot not be here. It means walking with the understanding that God is with us. He is present with us. The things we do, the things we say, He is right here with us, and He cannot not be here with us. And it's a reflection of our heart and our behavior that honors Him. The next one is brotherly kindness. And it literally just means treating others like they are family, because we all are family. We're all brothers and sisters in Christ. It's meeting their practical and it's meeting their spiritual needs, and it produces unity, peace, and mutual respect. So, brotherly kindness. But we're not finished. The last one is love. Without love, the foundation of our faith, we are just walking through. As Corinthians says, we're just clanging cymbals. This is not love like we would think of it. Brotherly kindness would be more like we would think of it. This is agape, unconditional love. The same love that God gives to us, transferred through us to others. And in fact, in 1 John 4:19, it says, how can we know? How can you know? How can it be settled that you've passed from death to life? It's if we love the brethren. So, there's your recipe for a fruitful life. If you do these things, it says you will be fruitful and you will never stumble. So it's a culmination, and it starts with faith, goes to virtue, knowledge, self-control, perseverance, godliness, brotherly kindness, and ends with love. So there's a recipe, and I encourage you to look at that recipe. See how those things would apply to your life and how you could possibly go through and itemize these things and make sure that all the ingredients are there. And if they are, the Word promises you will never stumble, and you will be fruitful, and you can be assured that you are walking in truth, walking in your salvation, and carrying out the things that God has called you to do. And remember, if these things are yours, and which means evident, and abound, you'll neither be barren or unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. So let us pray. Lord God in heaven, we come to you today humble to know that you are the author and you are the finisher of our faith. And Lord God, that is the foundation of what we need. So I pray for those who need faith this morning. I pray for those who need virtue, and those that need knowledge, and those that need love, and those that need self-control, those that need perseverance, Lord, those that need brotherly kindness. Lord, I just pray that each of these items would be evident in our lives, and that others would see us and see you in us. And Lord, I pray that for this church. I pray that for me. I pray that for all the Christians around, Lord, that we would live a fruitful life that would honor you, and Father God, that would take us into the eternity that you have promised us. I pray blessing. I pray honor on this church. And Father God, we praise you in the name of Jesus. Amen.